Een feestelijke ogenblik deze week in Huddegariep. Winkelcentrum Voormanderij is versierd in het rand van de week van de stenen winkel. Eigenlijk is het meer een dankjewel zien de meesten hier dat zij altijd nog wel trouw aan ons als winkelcentrum zijn. En dat ze hier elke week wel hun badskippen doen. En we willen dat natuurlijk ook stimuleren. Nee, ja, wel zo'n borsteltje met van die nopjes, maar... Oké, zoiets. Hield iets meer mensen door haar onkeerpen online. Maar dan missen consumenten wel wat, vinden de ondernemers. Ja, dat je gesprekken kunt voeren. Dat je producten kan zien, voelen. Adviezen kan krijgen en vragen wat je nodig hebt. Doch staan 2 winkelgebouwen in het centrum leeg. Gewoon winkels hadden de oranje jaren dreger kregen. Het is niet zo dat daardoor het plein nu niet meer aantrekkelijk is. Maar dan moeten uiteraard niet meer winkels wegvallen. Want dan wordt het wel een groot gemis, denk ik, op het plein. Juist de boel bij elkaar, dat maakt het een mooi plein om naartoe te komen. Nou ja, uiteindelijk hebben we natuurlijk hetzelfde belang. Dat we het liefst volle mogelijk mensen hier in dit winkelcentrum hebben. Dus ik denk dat dat het grootste gezamenlijke belang is. Waarover we moeten zeggen van we moeten samen opzoeken. En samen bereik je natuurlijk meer dan alleen. Misschien maar de €10. Denk je dat er toch altijd een toekomst bloot voor de stenwinkel? Dat denk ik zeker wel, ja. Ik denk als je alle winkels hier weg zou halen, dat het hele dorp heel ongelukkig wordt.